Verdrietige gezichten vandaag ook bij het afscheid van Pierre Knoops. De bekendste butenredner van Limburg overleed vorig weekend. Hij was 80 jaar en vandaag was zijn begrafenis. Met een traan, maar ook met een lach. Hij werd begraven in Brachterbeek, waar hij zijn hele leven woonde. De gewone man, de godvader van de buurt, blijven lachen. Allemaal nieuwe dingen erbij verzinnen. Beetje verstrooid. Ja. Gewoon een hele aparte man. Ja. Bijzondere man. Ja, wat we met hem komen met handgemaakt, we zijn een hele maand met hem op tournee geweest, 2 jaar geleden. En we worden net te regisseren, dus we houden van alles afgesproken van tevoren, maar er komt nooit geld van. Er wordt elke keer weer opnieuw een nieuwe buurt of een nieuwe clue. Dus hij improviseerde als geen ander. Dat was wel heel erg leuk. Hij was voor Maasgouw en Maasbrachterbeek in het bijzonder was hij erg belangrijk. Maar op andere momenten natuurlijk ook. Hij was ereburger van Maasgouw. Ook vanwege zijn performance als buurtredner voor heel Limburg en voor heel Nederland belangrijk. En daar zijn we trots op. Een hele schone man. Ik ken hem al heel lang. Hij was vroeger bevriend ook met mijn moeder. Hij had ook nog een beeld van hem gemaakt. Dus ik ken hem echt al van kindje af aan. En dat was een hele leven. Was een markant immers. Had heel veel meningen. Had heel veel grappen. Maar had nooit in mijn spien gedaan. En ik heb heel veel aan Pierre te danken. Hij heeft mij altijd ondersteund. En ik ben heel erg verdrietig. Sterkte dan vandaag. Dankjewel.